Een bewindvoerder is een persoon die voor uw goederen en voor uw zaken zorgt als u dat zelf niet meer kunt, bijvoorbeeld door dementie. Meestal wordt een bewindvoerder gekozen uit de kinderen, de naaste familie. Maar in geval u geen kinderen, geen naaste familie heeft, dan kunt u toch vastleggen wie u graag als voorlopig bewindvoerder zou hebben. En u kunt dat doen door een verklaring af te leggen bij de vrederechter of dat te laten opnemen bij de notaris in een akte. En als u iemand heeft aangesteld, dan kan de vrederechter daar maar in zeer ernstige gevallen van afwijken. Het kan zelfs nuttig zijn om een tweede persoon aan te stellen of iemand die de voorlopige bewindvoerder die u kiest kan vervangen als die zelf zou ofwel voor u sterven ofwel dement zou worden. En daarnaast kunt u nog een vertrouwenspersoon ook voorstellen. Dat is iemand die dagelijks volgt hoe het met u gaat. En dat is een aanvulling op de rapporteringsplicht die de voorlopige bewindvoerder heeft naar de vrederechter toe.